Friesland had ik nog een echte waarman. Zowel in als buiten de provincie hoeft er geen introductie meer, Piet Paulusma. De waarmeesken krijgen een protte romte in de media. Te volle, zei ze kwammeesken. Aan de andere kant, alle jaar willen we weten wat nou de berichten binnen. Waar is in elk geval big business? En dat geldt ook voor Piet. Als wij een peteer met hem hebben willen onder werktijd, slaagt dat haast net. Piet Paulusma. Hallo? PP. Piet Paulusma. Hé, ja, PP. Ja. Zo is het. Het is af van die... Piet Paulusma. Ja, maar dan word ik niet meer dat ik eerst om jou weer in de waarberichten ga. Oké. Jo, hoi. Piet Paulusma. Hé, Farms, een moment even hoor, want ik moet jouw goede lijst even hebben. Jij hebt nog een beetje zon volgens mij. Dit zijn kaarten van de Duitse Waatsjeest. Ja. Waarom gebruikt die? Net van de Meteoconsult? Of... Ja. Oh. Ja, dat gaat ook mis. Piet Paulusma. Hallo? Ja. Oké. Hebben we. Hoi. Beginnen we het hoor. Ik weet niet dat het verslagen jongen, Piet. Hij is trok. Hè? Wat wisten we net wat we slagen? Nou ja, omdat ik dacht, ik zou graag nog even ertussen terug eruit willen. Maar dan is het verschrikkelijk druk. Ja, dit is het wel. Ja, wat ben je nou bij de waan, Piet? Ik ben nou de waakhaat op maatje van Hart van Nederland. Ik heb SBS Nijs correct maken. Die moeten dan van mij in de hoofdvakst worden en die moeten als graphics maken worden in Amsterdam. En dan een maatje nog de kaarten voor Omroep Friesland van de middag. Piet had het smoordrok. Zijn werkdag begint om kwartier uur 6 en de telefoon stiert net stil. Om het hutsie belt een van zijn waarnemers gegevens. Piet Paulusma, vertelt u het eens? Ik vind het allemaal helemaal goed. Prettig weekend. Hoi. En dan was het... Wie wie dat nou? Wat wie dat nou? Dit wie een waarnemer uit Greens. En het is een amateur? Of wie Ja, is dat? waar amateur. Ja, die had nou eigenlijk een stationsje? Of, Ja. En die houden toch hoe de temperatuur is. En dan broeken we straks even het waarbericht. hoeveel van die waarnemers heeft? In Greens een stuk of 14 denk ik. En in Friesland een stuk of 16. En dan nog de meesten die ruim meten, dat binnen volle meer. Dat binnen wel in totaal wel een 50, 60 denk ik. Op En die papier. bellen elke dag terug? Nee. Vaak? Hoe vaak? Nou, de versten bij die Udai. Dus dat binnen maandags en middags. En daar zit ik nog wel eens wat afwisseling in, maar dat bent toch wel een stuk of 16. Piet Paulusma. Hij begon als waaramateur bij de Friese kranten. Troch zelfstudie het er het vak leert. Soms de krek net al besteden winter van 96 is er landelijk trofbrutsen als waarman. Hij werkt het jaren met een meteoroloog, maar maakt het zelfs waarberichten. Deze kaarten maar dus vertalen. Ja, en die vertaling, daar zit nu trekt de kunst van de waarman. En hoe doet Piet Paulusma dat? Ja, toch al die kaarten eerst kort te lezen. Eerst een verwachting maatje, maar eens petit al, omdat dan een waarkaarten binnen maakt een hele snelle verwachting. Die checkt nog een keer, maar dan wordt het hartstikke druk, want dan komen alle waarnemers binnen. Dan ga je aan de slag met de teksten die het maatje maakt, die voorlopige verwachting in en die noteer ik dan op een waarkaarten zelf. En dan ga je de waarkaarten op maatje. Dus dan komt er nog eens een keer een treddencheck, dan pak je de kaarten er nog eens een keer bij. Kies er nog eens een keer naar Sjen, kies nog eens een keer Sjen, hoe of wat het wordt. Maar dan snap ik het nog net, want die waarkaarten, daar zit al een soort verwachting op, hè? Maar er staat alleen nog maar op hoe vochtig het in de loft is, hoe koud het in de loft is ongeveer. Waar de hege en lege drukgebieden lezen. Nou, dan was dus de windverwachting nog uit heli. Dan was de temperatuurverwachting uit heli. Dan was de ruimverwachting uit heli. En de ruimverwachting krijgen we dan wel voor 3 dagen in het vooruit, maar we stemmen eens of net. Ja. We hebben dus juist jongen dat er ik in, of jij juist dat er ik meer het loon in buien voel.
Nou, dat zou volgens die verwachting helemaal niet plak vinden. Een waarman, je moet net alleen nog naar de waarkaarten zien, maar ik naar boeten zien wie van de mond, dus te zien dat het meer waar wordt zo. Nou, dat soort dingen moet er wel plak vinden. Dan moest het wel afstemmen op praktijk en op ervaring. Boeren moesten het zelf dan zeggen dat onder loft, uit ervaring, zeggen ik naar de beesten, zeggen ik naar alles wat er gebeurde op het loon. En daar helden zij dan hun waarschuwing uit, maar dat doen wij natuurlijk ook nog. Ja, neemt dat soort dingen meekrijgen als we zijn bij Roelof van der Waalwest en die Ja. zei Bolder in de zee, hoe 3 dagen meer waar. Ja, Bolder in de zee heb ik zelf nog net echt gehad. Dus ik kijk alles in Roel zijn als hij mijn belly aan het vieren is. Maar hij had er wel eens weer opbellen. Of zei van, nou Piet, het wordt weer meer waar. Ja, nou dan blijkt dat ik wel uit de kaarten, maar het is wel aardig omdat het dan zeevogels op het green, hè. Het wagen meer in. Dus zeggen we dan ik altijd nee. En, Ja, hoe zit het met weer iets gehalte van dat stuk uitspraken? nou, die is vrij groot van de zeevogels. Alleen nog maar geen kunstmeststrooid wezen of jaren wezen, maar van het horen pad dan gaat het heel vaak op. Hoe verder die zeevogels het loon in komen, hoe sterker de wind, hoe meer het warm. We gaan nu naar Frensje. En in Frensje staat de rest van het van het waarzees, maar werd vooral het grafische deel maken wordt. Van spits wordt eruit besteed. En de nieuwe waarkaarten binnen der die kunnen er maken worden. Er is thuis gewoon hier rond voor die we voor Omroep Friesland in kwartbroeken kennen of wollen. Landelijk wordt er een heel soort skreun over waar mensen, waar verhalen en die hebben het altijd over hoe die het tot en hoe die het tot. Ja. En er is ook best wel kritiek geweest op 10 werk. Oh, nog wel. Wat vies ervan? Ja, nou, er wordt mij in een heel soort interviews vragen om dan word ik weer geconfronteerd met uitspraken van collega's. En dan wordt er zijn van wat vind je ervan? Dan zeg ik, nou, het zou het meer over de collega's als over mij. En ik jou dus geen commentaar in te bieden over de collega's. En dat vertik ik, want het is gewoon heel makkelijk elkaar de groen in te trapen. Maar zo stek ik net in elkaar. We met elkaar gewoon het jacht in de eigen gunnen. En als je dat net kent, nou, dan zou het meer over Jun dan over mij bijvoorbeeld. Ik weet dat er laatst ik weer kritiek weer van een collega. Ik doe het natuurlijk ooit als de oren. En soms ben ik wat minder voorzichtig als de oren. Maar je wat meestal wel belangrijk bij is een waarbericht wat er staat, wat duidelijk is. Je kan het elke dag zeggen, we weten het net. Daar zit men niet op te wachten, zit de bedrijven net op te wachten. En ik moet zeggen dat de reacties van bedrijven, weet ik dan, zaken me door heel positief binnen. Dus dat zou, als het dan sabroerd was, zo dat ik net onder water was. En dan ben ik onder ziekenwest 2 jaar lang. En al die 3 jaar ben ik op de eerste plek eindigen. Nou, dan ben ik dan hartstikke blij mee. Tussen een soort KNMI en mij. Hoi! Nou, dat deed ik wat positief net, jongens. Goed, nog een dag. Uiteindelijk willen we op deze manier het waren nog wat meer waar, maar van Omroep Friesland televisie. Just de satellietfoto's die bewegen. Dan soms tien op Nederland en just van diezelfde dag nog eens een keer al die bewolking komen. Nou, de kist verkies het wel of net het wan. Daar binnen dan ik wel oren dingen van. En dan komen de waarkaarten zelfs. Nou, dus just al dat hier volle meer beweging in zit. Er is bewolking, de mist is onjoen, de wind is onjoen. En daarmee maken ze het wat oors. We hebben de satellietfoto's van Friesland eronder staan. Nou, de zinnen die toch ik nog wel een beetje beweegt. En er wordt onjoen maar de wind uiteindelijk hoe al te koud of warme lucht onderkomt. Depressies komen in voor in, wij worden wie iets akkoorden stien. De Rijn die valt mijn bakkendel, ik word er weer op mijn vel. Denk om de... Ja, het is hier ook nat, jongens, hoor. Dan sjost de hoofd, denkst keer op keer, wat moet ik nou, het docht zo zeer. Oh nee. Die mensen niet in de loos erin, die gaan die honden met te blaffen. Wou dan dat dus altijd haar. Het was die joet ik maar weer stevig. Eindelijk viel dat ik wetterkoud aan en het werd er kut meestal. Oh sorry, dat was het niet. Het was die joet ik maar weer stevig. Uiteindelijk wie het weer compleet jest was en het viel er zelfs ik nog wetterkoud aan.
Snijn en maandje maar we flinke opklaringsverwachting. Snijn nog wel een enkele bij, vooral letter op de dag, maar maandje lijkt het een meersdroege dag te wezen. Maar dat is maar een tijdelijke opleving. Morgen maar weer even in het waarsjen.